Hoi allemaal, hebben jullie Soulcan World ook gevolgd? Wij zijn met een team vanuit KatWM uiteraard bij het event aanwezig geweest. En omdat we het vanuit KatWM belangrijk vinden om alle nieuwe informatie met jullie te delen, zodat jullie ook voorop blijven lopen, hebben we hier een mooie terugblik op gemaakt. En daar gaan we nu even naar kijken. Dames en heren, welkom bij deze terugblik op Soulcan World 2024. Mijn zeer gewaardeerde collega's Nick Vlasblom en Robin Splinter zijn aangeschoven om jullie meer te vertellen over het event wat we vorige week hebben gehad. Mannen, heel even in het algemeen, hoe hebben jullie het ervaren, Robin? Ja, top. Dat is een mooie week met veel leerzame momenten. Ja, voor mij ook. Was voor mij de eerste keer, Soulcan World. Maar normaal gesproken spreek je alleen de mannen via de mail. En nu kan je face-to-face gewoon eens overleggen van problemen waar je zelf ook nog tegenaan loopt. Dus dat is gewoon fijn. Dat is gewoon super. Ja, top om weer allemaal zoveel enthousiaste mensen denk ik, bij elkaar te zien. Ja, we waren rondom de 400 die in ieder geval fysiek aanwezig waren. En online kon je natuurlijk ook deelnemen. Ja. Dus het is altijd wel een hele positieve energie. Die je daar voelt en die neem je ook altijd weer mee deze kant op. Dus dat is altijd wel prettig. Ja. Nou, waar gaan we het vandaag over hebben? Rechts even een foto van hoe we het event zijn begonnen. En we komen straks nog terug op een klein fotootje hoe we het event zijn geëindigd. Yes. Maar goed, naast alle theoretische presentaties hebben we natuurlijk daarnaast ook een leuk feestje. Dus dat was super tof. Nou, we gaan jullie vandaag in ieder geval meenemen door de onderwerpen die wij waarvan wij denken wat voor klanten in die zin belangrijk is. Allereerst een stukje welke ontwikkelingen zien we. Daarnaast een stukje partnerschappen wereldwijd, waar Soulcan heel veel focus op legt. De Swiss Type Academy, misschien hebben sommige klanten het al wel gezien, maar ik denk een fantastisch mooi platform om op een hele laagdrempelige manier en gratis eigenlijk je Soulcan kennis te kunnen updaten. En uiteindelijk, wat zijn de voordelen en een stukje resume. Welke ontwikkelingen zien we? Allereerst automation. Robin, mag ik jou daarover even het woord geven? Ja, dat mag. Automation. Je ziet binnen meerdere kamppakketten dat iedereen wel op zijn manier focus legt op automation. Soort kamp doet dat inmiddels ook met drag-and-drop templates, whole wizard processes, dat soort dingen. Soort kamp is wel... van mening dat automation moet wel werken voor jou en niet jou een heleboel banen geven. En wat je dus heel sterk hebt gezien is dat de focus vooral ligt op we gaan gaten herkennen en we gaan daar processen aan hangen. Maar bij onduidelijkheid geeft hij jou gewoon een vraag van wat wil je daarmee? En ik denk dat de automation zoals soort kan het voor zich ziet, zeker als gebruiker jou gewoon heel veel voordelen geeft. Dus niet maar zo een hele... boel bewerkingen achter elkaar aangeven wat je daarna moet corrigeren, maar eigenlijk gewoon direct gewoon de eerste keer juist. En ik denk dat Soulcan wat dat betreft op het goede pad zit met betrekking tot automation. Ja, het is niet geautomatiseerd, maar slimmer werken met de huidige opties die er eigenlijk zijn. Ja, dus moet ik dan denken dat je niet een hele vracht aan bewerkingen krijgt en daarna zelf maar moet gaan pinpointen waar wat zit. Maar je krijgt gewoon betere tools om je werk sneller te kunnen doen. Exact. En zeker als je inmiddels zit er al een paar jaar nu de drag-and-drop templates in. Maar juist het gebruik van een template ten opzichte van een automatisch ding. Een template is heel gericht gemaakt voor jouw specifieke wensen en die laat jij los. En zo bouw je eigenlijk je project op. En ik denk dat dat een mooie... een mooie feature is die steeds verder uitgebouwd gaat worden in de toekomst. Nou ja, goed om te horen dat daar steeds meer focus op gaat. Ja. Ik denk dat daar het tweede topic heel mooi mee aansluit. Dat is een stukje toolpad AI. Nou ja, we kunnen er natuurlijk niet meer omheen anno 2024. We krijgen er ook vragen over van klanten van wat gaat AI nou betekenen eigenlijk in de Soulcan software? Ja. Nou, ze zijn bezig met eigenlijk een separate oplossing, wat ook toolpad AI wordt genoemd. Waarbij eigenlijk een softwarepakket jouw CAD-model meer gaat analyseren. Je kunt je CAD-model daar inladen. En op basis van de slimheid die op de achtergrond heeft opgebouwd en ook op basis van jouw machinepark gaat hij eigenlijk een voorstel geven aan bewerkingen. Dat kan ook meer flaxbewerkingen zijn. Er komt een stukje machining tijd uit, er komt een stukje setup tijd uit, er komt een stukje materiaalkosten uit. En het mooie is dat je vanuit dat programma eigenlijk een export kan maken en dat in kan laden in Soulcan. Dus je kunt het ook gaan gebruiken als bijvoorbeeld een stukje calculatie software. Okay. Zo. Dus daar zijn ze echt wel mee aan het ontwikkelen om daar ook een oplossing voor te zoeken. En ik denk dat dat wel een topic is wat bij heel veel klanten gevraagd wordt.
Maar waar we nog wel wat mee worstelen en wat ontwikkelingen in moeten maken. Nee, die stap gaat nu echt wel gezet worden. Calculatietijd is natuurlijk altijd wel een dingetje. Van hé, hoe lang doe ik er nou over zo'n product? Ja, ja. Dat is altijd lastig. Nou, zeker. En ik denk dat dat dus met die toolpartij echt wel een mooie toevoeging kan zijn. Nou, ik denk dat we gaan er binnenkort zelf ook wel wat mee testen. Want je kunt een vrije trial kun je gewoon downloaden. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat er in de toekomst verder uit gaat zien in ieder geval. Ja, zeker. Hebben we het even over de toolkit? Nick, yes. Daar kun jij wat over vertellen, denk ik. Toolkit. In SolidCAM 23 kwam er wat nieuws uit dat de fixtures in de toolkit kwamen. De klemmen. En daarbij konden we wel zien hoe de klem zichtbaar is in de toolkit. Dat was alleen nog voor de draai-fixtures, maar nog niet voor de vrees-klemmen. En laten we even een klein videootje hiervan zien. Zeker. Kijk, hier hebben we dus gewoon een part. Nou, kunnen we in de machine setup kunnen we wat laten zien. Om een klem van onze partner Seretise erin gezet. Nou, hoe doen we dat dan? Nou, de opties hier even goed zetten. Kijken of die goed geklemd is. Nou, hier de optie close on stock. 7 exit. Mooi. Maar ja, ik ben aan het programmeren en ik wil eigenlijk mijn klem ook gewoon zien. En nu hier rechtsbovenaan in de bewerking hebben we een mooie optie. Visual fixture. En dan kunnen we gewoon tijdens het programmeren kunnen we gewoon onze klem laten zien. En dat werkt gewoon super. Dan kan je de baan zien en je klem. Mm-hmm. Ja, dat is gewoon... Ja, was volgens mij wel een van de dingen wat in 2023 ook al een topic was bij klanten. Van normaal zijn we gewend van een SOLIDWORKS eigenlijk een klem erin te slepen. We willen dat nu vanuit de toolkit doen, maar dan willen we hem ook zichtbaar hebben. Ja, zeker. Ik ben dat zelf ook wel gewend van, hey, ik vind het toch wel fijn om toch een beetje je klem te zien. Om te kijken, hey, waar gaat het toolpad heen? Gaat hij niet door mijn klem heen? En dat is toch wel hetgene wat je gewoon wilt zien. En als je hem gewoon aangevinkt hebt, de optie, dan blijft hij ook staan. Kijk, ik switch nu naar een andere bewerking. En dan blijft die klem ook gewoon gelijk weer, komt hij naar voren. Dus dat dus per bewerking of per opspanning switcht hij ook. Dus ja, dat is een mooie optie daarin in de toolkit. Oké, super. Gaan we door naar de volgende, het SolidCAM Project verhaal. Yes, SolidCAM Project verhaal. Ik denk dat dit een van de meest voorkomende vragen is die wij tot op heden altijd gehad hebben. SolidCAM was altijd gebaseerd op één project, één product per keer. En wat de SolidCAM project eigenlijk gaat doen, is eigenlijk gaan we nu binnen één standaard CAM project, gaan we gewoon meerdere machines, meerdere setups, meerdere gereedschapslijsten, zodat we eigenlijk binnen één project continu het restmateriaal bijhouden en eigenlijk alles in sync blijft. En dat is denk ik een van de hele mooie voordelen. Dit is een wens die al heel lang lag en wat we nu hebben gezien op SolidCAM World is dat toch in 2025 waarschijnlijk al vorm gaat nemen. Waarbij je dus inderdaad een product vanuit de draaibank over kan nemen naar de vijfassig, daar kan mee kan nemen. Wissel je onderweg ergens iets, hè? Gaat je part, krijgt een revisie. Alles blijft gewoon intact en dat is denk ik een hele mooie om te zien. Ja, voorheen moest je namelijk een kopietje maken eigenlijk, hè? Van een drieassige machine een kopietje maken. En dan moest je weer het stok meenemen, dat soort dingen. High G-code om te zeggen, nou, dat stukje wil ik niet, want ik wil alleen het laatste stukje. Ja, dat is wel mooi. Ja, dus SolidCAM Project is denk ik een van de grootste vernieuwingen. Mm-hmm. Wat je ziet is dat daar technologisch ook wel het een en ander voor moet gebeuren. En ja, dat zie je nu allemaal vorm krijgen. En ik heb daar wel goed gevoel over. Ja, mooi. Ik ben heel benieuwd. Ja. Nou ja, dat zal dus uitgerold worden in 2025. Zoals we nu hebben gehoord is het 2025, die overigens al best wel snel zal uitkomen. Dus dat is wel een... Ja, volgens mij ergens november. Hè? Het is nog even de vraag in welk service pack het komt, maar het zit er zeker op korte termijn aan te komen. Ja. Dan sluit ik hem af in ieder geval met de Solid Shop. Kijk, SolidCAM heeft zich natuurlijk de afgelopen 25, 30 jaar alleen maar gericht op echt het ontwikkelen van CAM software. Doen ze nog steeds, alleen ze gaan ook wel echt breder kijken van oké, naast CAM hebben we ook een stukje planning, we hebben misschien een stukje mesh software, we hebben een stukje data management. En ze proberen eigenlijk nu met producten van Simco een stukje Solid Shop in te richten.
waardoor je dus je CAM-data in de Simco-omgeving kunt laden. Nou ja, dan kun je dingen doen zoals je dat nu in principe gewend bent. Ja. Alleen vanuit daar kun je dus ook meenemen naar een stukje planning. Je kunt meer digitaal je werkplaats innemen. Dus proberen echt het bredere manufacturing-stuk proberen ze nu wel aan te bieden en daarin te faciliteren. Ja. En ik denk dat wel, het is wel een brede topic. Misschien voor sommige klanten nog niet helemaal aan het orde van de dag. Alleen het is wel iets wat in de toekomst een interessant onderwerp kan zijn. Ik denk dat het wel goed is om te zien wat er nog meer mogelijk is daarin. Van cyclustijden of hoe de machine loopt, hoeveelheid van de machine bezet is en dergelijke. Om daaruit een visie naar de toekomst te hebben. Ja. Wat heb ik nodig? Je ziet heel sterk die industrie 4.0, alle data die we hebben, als we data hebben vanuit de machine, waar zit mijn stilstandtijd, waar kan ik zien waar wat stil is gelegen. Zodra je al die data gaat koppelen, ja, dan ben je naar mijn idee toe aan de volgende stap. En ik denk dat met Solid Shop dat zeker een mooie aanvulling gaat zijn. Ja, zeker. Mooi, goed om te horen. Want dat zijn even de grootste topics die we in principe gehad hebben als we kijken echt op basis van ontwikkeling. Gaan we dan even kijken naar het stukje partnerschappen wereldwijd. Nou, wat Solidcam eigenlijk de laatste jaren al heel erg probeert te doen is om eigenlijk wereldwijd met de grotere organisaties partnerschappen aan te gaan om steeds meer klanten op een totale manier te kunnen ontzorgen. En ik denk, als we even kijken naar de laatste maanden, is denk ik de grootste release is daar in de Titans of CNC. Ja, zeker. Ze hebben daar in ieder geval op het langdraai onderwerp hebben ze daar de samenwerking zijn ze aangegaan met die club. Nou, Titan zelf heeft bijna 1 miljoen abonnees op YouTube. Dat klopt. Een enorm kanaal waar Solidcam gebruik van kan maken. Nou, we komen straks ook nog even op de Swiss Type Academy, waar video's op staan hoe je eigenlijk heel makkelijk en vanaf een beginsel moet starten met programmeren voor Solidcam. Dus dat kan ook helpen voor klanten die geen langdraaimachine hebben. Nee, gewoon van 3D-model tot het beginnen van het part. Ja, en dat hebben ze echt wel strak aangepakt. Dus dat is in ieder geval op dat gebied met Titans wat ze verder gaan ontwikkelen. Dan is er ook een samenwerking met Vericut. Robin, kun jij daar iets over zeggen? Ja, laat ik het zo zeggen. Er is een presentatie geweest van Vericut. Kijk, we hadden natuurlijk al in Solidcam de mogelijkheid om je hele project met Simco uit te geven. Dus opspanning, de bijbehorende gereedschappen, eigenlijk zo compleet mogelijk output te geven. Nou, met Vericut hebben we eigenlijk nog weer een optie om een hele machine mee te simuleren en dus echt simulatie op G-code. En die samenwerking is inderdaad ook gepresenteerd op Solidcam World. Hoe dat precies gaat vormgeven, dat heb ik nog niet helemaal helder, maar daar gaan wij in de toekomst ook wel updates van verstrekken. Maar het belangrijkste is dat je dus eigenlijk alles wat je uit je CAM-project exporteert, dat komt gewoon direct één op één over richting je simulatiesoftware. Ja, ja, dus daar echt simuleren op basis van NC-code. Ja, exact. Machine helemaal in beeld. Klemmen komen mee, je gereedschapslijst komt mee, alles komt gewoon mee. Ja. Dus Oké, klinkt goed. Gaan we even naar die derde partnerschap, DMG Mori. Vanuit Duitsland zijn ze met DMG in ieder geval steeds meer bezig om het Solidcam echt een partnerschap aan te gaan. En wat wel mooi is, wat Solidcam zelf ook heeft verteld, is dat zij niet alleen maar meer de richting zoeken naar machineleveranciers toe, maar dat er ook een andere richting is dat de machineleveranciers graag met Solidcam samen willen werken. En dat blijkt wel ook vanuit DMG. Ze gaan ook een machine plaatsen in Schramberg. En volgens mij is het een NTX 2000 die binnenkort daar neer wordt gezet. Dus dat geeft een beetje een beeld weer op wat voor niveau eigenlijk die clubs samenwerken met elkaar. Nou, DMG is natuurlijk een grote naam. Dus, Duitsland is een hele grote markt daarvoor. Dus ik denk dat het zeker positief is om ook richting dat verder richting Nederland uit te strijken. Ga ik meteen even door op die vierde. Die partnerschap TechSimp, nou, dat is meer in Oost-Europa. Dan moet je denken aan Slowakije, Slovenië, Kroatië, al die landen. TechSimp is een hele grote club die Nakamura machines verkoopt, die Tornos machines verkoopt, Matsura, Haas. Ze over een hele grote range. En de complexere machines ook wel.
Ja, maar ook gewoon de Haas, dus ook de driassers en de Matsura's, de vijfassige machines. Maar goed, ook richting Tornos en ook richting de Nakamura's. Ja. Dus daar adviseert TechSimp echt om met zolderkamp te gaan werken. En kunnen ze ook werken met een soort van package deal. Dus je koopt daar een machine en dan kun je een stukje zolderkamp kun je daarbij kopen. Ja. Dus dat doen ze daar. En ook dat is zeker een interessant onderwerp om te kijken voor hoe wij dat hoe wij daar gebruik van kunnen maken. Ja. En die laatste stars zitten ze in Hanwha en Tornos. Dat is natuurlijk de hele langdraaiwereld. Waar ze eigenlijk, ja, ze blijven het ieder jaar vertellen. Ook nu weer, ze willen het opnieuw onder de aandacht brengen. Dat zolderkamp zich echt meer en meer gaan focussen op de high-end markt. Ze zeggen ook altijd, hoe moeilijker de machines, hoe meer toegevoegde waarde we in die zin kunnen bieden. Geldt uiteraard ook voor vijfassers, maar ook echt voor het langdraaistuk. En daar zie je ze gewoon echt een gat in de markt. En ik denk, als je ziet de ontwikkeling op basis van toolkit, op basis van kanaalsynchronisatie, en dat soort zaken, ja, dat ze daar echt al stevig aan de weg aan timmeren zijn. Ja. En het zegt al genoeg dat jongens in Japan, hè, de zitters en jongens, de application engineers, gewoon werken met de zolderkamp software. Ja. Het mooie is ook wel dat ze, hè, je hebt het wel over lang draaiers en iedereen denkt, ik heb het over een rond product, maar ze maken ook gewoon een volledig vreesproduct op zo'n machine. Dat is natuurlijk het helemaal een switch van, hey, hoe pak ik zoiets aan? En daar heb je... Daar is gewoon zolderkamp, gewoon ijzersterk in. Ja. Ja, ik vind het zeker mooi om te zien naar Tornos in Amerika dan met de Swiss Type Academy. Ja. Die hebben daar de handen in heen geslagen. Dus dat ziet er gewoon heel goed en positief uit. Gaan we door naar de volgende. En dat is eigenlijk de Swiss Type Academy. Ja. Mannen, willen jullie daar allereerst wat over zeggen of zal ik daar wat over zeggen? Jij mag aftrappen. Ja, nou ja, de Swiss Type Academy. Ik heb er even gisteren en afgelopen week ook even doorheen gebladerd. Daar staat eigenlijk, ik zei het zo straks ook al een beetje, van A tot Z op hoe je een, ja, eigenlijk een zolderkamp project begint. En het is ontzettend gebruiksvriendelijk. Er staan waanzinnig veel filmpjes op. Volgens mij meer dan 100 video's waarbij iemand van zolderkamp gewoon uitlegt hoe open je een port in SolidWorks en hoe neem je die allereerst mee naar zolderkamp. Ja. Dat is de eerste video. En zo staan er echt, nou ja, waanzinnig veel topics op. Waarbij je als klant op een vrij kanaal, want je kunt er gewoon naartoe. Je hoeft nergens voor te betalen. Je kunt naar de website, je kunt filmpjes kijken. En daarin is het echt een fantastisch mooi naslagwerk. Als je daarin je kennis eigenlijk wil blijven updaten. Maar sterker nog, de Swiss Academy is zo het kan based. Hè? Hoe programmeer ik mijn part? Daarnaast Donnie Hinske, de voornaamste presentator van Swiss binnen Titans. Ja. Die was ook bij zo het kan World. En die neemt je ook mee vanaf hoe zet ik de machine aan tot en met... Ja. Hoe doe ik een instellen, cut-off, alles. Ja. Dus wat je eigenlijk ziet is gewoon een complete gratis training, variërend van hey, hoe werkt Swiss Machining eigenlijk? Hoe past zolderkamp daarin? Dus eigenlijk zijn het, voor iedereen die wat zoekt, kun je daar informatie in vinden. Dus ook echt in de praktijk, dus niet alleen de theorieën als in zolderkamp? Nee. Compleet, de hele structuur zit erin. En dat is denk ik ook wel een van de mooie dingen van Titans of CNC, dat zij echt voornemens zijn om kennis te delen en om mensen alles vanaf nul te leren. Wat voorheen bijna niet op internet te vinden was. Nee, sowieso Swiss Machining is wat ik begrepen heb, iets wat je echt, ja, dat is al anders dan alle andere opties van verspanen. Ja, en, zeker. Wat je dus ziet is inderdaad, zolderkamp heeft vrij veel ervaring met Swiss Machining. Donnie, de presentator van Titans of CNC, heeft ook 15 jaar ervaring met Swiss programmeren. Ja, dat is echt, en als je die twee werelden samen ziet komen, ja, ik word daar wel, ja, wel is al enthousiast mooi, van. Ja. Ik denk dat het algemeen dus de drempel voor klanten die eventueel twijfelen over langdraaimachine, om daar naartoe te gaan, ja of nee, omdat het best wel een stap is, dat dit in ieder geval kan helpen om die drempel weer wat lager te maken en die instap toch te wagen. Ja, zij leggen dan gewoon op een Tornos machine uit, maar waarschijnlijk zullen de meeste machines zo werken. Dus het is niet alleen Tornos gespecificeerd. Nee. Dus specifiek. Dus... Kijk, goed, nou, daar gaan we zeker nog heel veel meer over horen. Ook op onze socials gaan we daar echt goed mee aan de slag. Dus ik zou zeggen, dat wordt zeker vervolgd. Ja.
Dan geven we een kleine resume van de voordelen die we dus hebben gezien. Het eenvoudige werken in de toolkit, Nick, je hebt er al wat over verteld. Ja, voorheen mag je gelijk een video instarten, want ik wil eigenlijk wel even wat laten zien. Kijk, ik heb hier drie houders, gaan we even doornemen. Klein beetje versneld afgespeeld, gewoon een vreeshouder. En dan moest je altijd het coördinatiesysteem aanmaken. Nou, hier voor een milteurmachine, een dubbele haakse kop. Moest je alles specificeren, hoe de mounting points waren waar jouw vrees in moest. Dat werkte overigens super, vond ik altijd. Vind ik nog steeds. Alleen ze hebben iets nieuws gemaakt. Kijk, moest je alles specificeren, omdat je later heb je de benamingen nodig. Kijk, en hier hebben we dan nog een... Kunnen ze heel snel. Ja, nee, dit is wel versneld, niet afgespeeld. Nee. Dat is wel heel snel. Nee, kijk, hier heb je natuurlijk 6 verschillende opnames in één houder. Ja, die moest je allemaal specificeren, omdat je ze later weer nodig had om een goed mountingpunt aan te maken in de toolkit. Nou, kijk, hier heb ik ze allemaal benoemd. Hè? Subspindel, hoofdspindel. Nou, nu gaan we onze gereedschappen toevoegen als een component. Even een kleine demo gemaakt. Nou, hier zijn de houders. En dan stond hij hier zo mooi erin, als een STL-model. Kijk, en dan was voorheen de optie, nou, moest ik ze hier benoemen. Hoofdspindel 1, eerste positie. En dan kon je hier zeggen, oké, wat is mijn master coördinatiesysteem en mijn slave? Nou, prima, ja, kijk, dat werkte gewoon super. Alleen, al dat voorwerk, dat zit wel in SolidWorks. En nu hoef je dat niet meer te doen, want je kan gewoon zeggen, oké, klik een veld aan. Daar moet mijn nulpunt komen. Je klikt op de X-vlak of Y of Z, welke positie je ook wilt definiëren. En dat werkt gewoon super. Mag ik het dan zo zeggen dat je eigenlijk de hele SolidWorks gedeelte wat je net hebt laten zien en versneld hebt laten afspelen, dat je dat wegneemt? Alleen het eerste nulpunt moet je even kijken of het origin goed staat. Staat hij goed, dan kan je hem gewoon gelijk inladen. Okay. Staat hij nog niet goed, dan zoals jij graag zou willen voor de machine. De positie waar je hem op vastzet, dan moet je die alleen definiëren. En de rest kan je straks allemaal in de toolkit doen. Dat is echt. Dat scheelt gewoon een hele hoop tijd met oké, waar bevindt zich dat punt? X, Y en Z coördinaat. Is de richting van de Z-as goed? Kijk, en dan scheelt het gewoon, want nu moet ik weer al die hoofdspindel 1, 2, 3. Subspindel 1, 2, 3 definiëren, terwijl ik dat in SolidWorks ook al gedaan heb. Dus ja, je hebt gewoon één handeling van al die posities neem je gewoon weg. Dus dat werkt gewoon super. Nou, hier nog zo'nzelfde houden. Een haakse kop daarin, ook gewoon klik. Oh, bijna klik, sorry. Kijk, daar de Z-as moet naar binnen, omdat de vrees daarin komt te staan. Nou, ik kan gewoon... daar in het juiste vlak aanklikken. Ik kan de puntjes ook gebruiken in het STL-model. En dan ga ik zo meteen even kijken. Wat was het volgende stuk? Het laatste stuk wil ik nog eventjes uitlichten. Normaal gesproken moest je altijd kijken, oké, de Z-as moet omgedraaid worden. Ja, dan moest je altijd kijken, oké, hij moet om de X-as draaien, moest je over nadenken. En nu kan je gewoon op de RX, de rotatie rondom Z klikken en dat vlak aanklikken. En dan switcht hij gewoon gelijk de oriëntatie van de Z-as. Voorheen was dat gewoon minder gebruiksvriendelijk. En dit is wel echt... dus je kunt eigenlijk echt in de cel gaan staan. Klik je. En dat is echt gebruiksvriendelijk geworden. Dat is echt super, mooi. Ja, ik zou me in ieder geval kunnen voorstellen, je kunt nu alles wel vanuit één window doen. Hè? Ja. Kijk, in SolidWorks, sommige klanten was toch wel, oké, waar kan ik een coördinatiesysteem vinden? En dan moet ik hem in de juiste richting zetten en dan moet ik hem opslaan in STL. Dat is een hele werkwijze, ja. Precies, je kunt het hier wel vanuit preview in ieder geval van SolidCAM doen. En de afbeelding gewoon gebruiken, of in ieder geval het STL-bestand, om te zorgen dat daar de goede waardes in komen. Dus ja, vooral voor de complexe houders kan ik me wel voorstellen dat... ja, zeker. Nou, ik denk ook wel met simpele houders. Ja, ook. Uiteindelijk, het grootste voordeel is dat je inderdaad gewoon niet meer hoeft te meten. Je kan gewoon dingen aanklikken in plaats van meten. Ik denk dat een heel groot voordeel is. Eens. Je was het measure en dan invullen en dergelijke. En nu kan je inderdaad echt
op het veld klikken en selecteren. Ja, dat werd super. Mooi. Goed aandacht aan besteed. Ja, dan komen we even nog terug natuurlijk op Solidcam Project. Wat Robin al aangaf, ik denk een van de grootste verbeteringen of toevoegingen wat tegenaan zit te komen. Dat heel veel klanten daar inderdaad ook om gevraagd hebben van ik ga draaien op machine A en ik moet daarna vrezen op machine B. Moet ik dan een nieuw kamppad aanmaken? Nee, dat hoeft straks niet meer. Dat kan allemaal in hetzelfde project. Zowel machines, maar ook parts. Dus je kunt ook met multi-parts gaan werken. Exact, met tombstones, met dat soort dingen. Daar kun je allemaal... Daar kun je dingen mee aanpakken. Dus het gaat echt wel een grote verandering geven, denk ik, in hoe je je projecten meer stroomlijnt. Ja. Ja. Top. Nou ja, Nick, jij hebt wat verteld in ieder geval over de visuele klem die je nu zichtbaar kan maken. Het draaien in het IZ-vlak. Ja, dat klopt. We hebben natuurlijk al een tijdje dat je, noemen ze dat, I-steken rondom de I-as. Dat kon je al gewoon handmatig wel programmeren. Maar nu wordt dat ook in SolidCAM 25 wordt dat geïmplementeerd om dat ook te ondersteunen. Dat is gewoon voor langdraaiers vooral dat het niet vanaf de bovenkant, maar vanaf de achterkant kan je je draaibeitel aansturen. Dus dat is daarom, dat is het IZ-vlak. Oké. Okay. Uiteindelijk draaien. Helder. Yes. I-turning, dat is voor mij een nieuw naam. Ja, dat klopt. Nou ja, niet geheel nieuw, de I niet. Maar je hebt I-machining voor het frezen. En nu hebben we ook I-turning. Of nu hebben we. Dat komt eraan. Ze weten nog niet precies of het in 25, welke versie het zal komen. Maar ze willen gewoon een I-machining toolpad, maar dan voor het draaien gaan implementeren. En nu heb je troïgidaal turning. En dat is eigenlijk alleen voor ronde insertplaten om een mooi toolpad te krijgen. Maar dat willen ze straks ook voor alle andere inserts. Dus een W-plaat, een D-plaat enzovoorts. Willen ze dat ook gaan implementeren om een I-machine toolpad te creëren. Dus okay. Klinkt goed. En volgens mij zat daar ook een stukje free term in, hè? Daar zullen ze waarschijnlijk ook frieten in gaan nemen. Maar wanneer dat specifiek in SolidCAM komt, dat konden ze nog niet vertellen. Daar zijn ze wel mee bezig, omdat dat gewoon toch wel de toekomst gaat worden. Want met frieten kan je gewoon op één houden, drie snijkanten doen. Ja, dat is soms gewoon super handig, zo'n type gereedschap. Ja, nee, ik heb er echt al wel wat live beelden ook vanuit Tsjechië, SolidCAM Tsjechië in combinatie met Seretizit van gezien. Hè? Ze hebben echt daar al wel een werkend stuk software liggen. Alleen nu gaat het erom van implementatie vraagt nog wel iets meer dan van we hebben een leuke test gedaan. Maar goed, het moet wel in een wereldwijd softwarepakket geïmplementeerd worden. En wat je nu ziet, wat nu de status is van I-turning, is inderdaad dat het rekenkundige model staat. Alleen dat wordt dus nu nog bewezen op basis van krachtmetingen en dat soort dingen. En ja. Dus eigenlijk wat ze proberen te doen, wat met I-machining inderdaad ook al, dat is natuurlijk al sinds 2011, maar dat je dus eigenlijk elke insert gewoon op basis van materiaaleigenschappen ideale feeds en speeds genereert en daarin een goed toolpad genereert. Ja, dat is inderdaad de bedoeling, ja. Zeker. Dus I-turning is ook een grote, maar is nog wel een beetje niet helemaal helder wanneer die precies gaat vallen, maar dat gaat wel, die kant gaan we wel op. Gaat zeker komen. Ja, nu, ik denk dat ze nog een beetje, niet zozeer worstelen, maar ze zijn aan het kijken van oké, als we het implementeren, willen we het ook goed doen. Exact. En dan willen we ook met een juiste oplossing komen. Dus het zit in de pijplijn. Ja, het zit gewoon in de pijplijn. Het gaat zeker komen, 100%. Maar ja, dat vergt nog eventjes wat werk aan de winkel. Ja, die laatste, die is er wel. En dat is wel een hele handige toevoeging. Denk ik. Toch? Ja, zeker. De SolidCAM chatbot. Hij zat er al wel in, stiekem. We hadden hem al wel gezien. Maar ik had er eigenlijk ook nog niet zo heel veel mee. En wat we dus nu hebben gezien is, ze hebben eigenlijk ChatGPT gepakt. En die hebben ze gevoed met alle mogelijke data die ze hebben van SolidCAM. Dus trainingsmateriaal, webinars, alles. En het mooie is inderdaad, die SolidCAM chatbot, ik heb er inmiddels nu een weekje mee gestoeid. Hij doet het eigenlijk verbazingwekkend goed. Je typt een vraag in, je kan het in het Nederlands intypen. Ja. En je krijgt gewoon een Nederlands antwoord terug. Typ je Engels in, krijg je Engels antwoord terug. Zoek je naar een bepaalde term, je krijgt een tekstbericht.
Je krijgt documentatie die je kan zien, maar je kan ook gewoon naar video's klikken. En het mooie is, als je op een video klikt, krijg je gewoon direct op de juiste tijdscode, krijg je het juiste stukje onderwerp. Het is echt een hele snelle manier van informatie pakken. Ja, dan hoef je niet helemaal de hele video, laat maar zeggen, een webinar van een uur, dat je denkt van, oh ja, waar zat dat stukje nou? Dan krijg je precies op die minuut, hè, waar dat over gaat, het onderwerp, wordt die daarop afgespeeld. Daar begint hij. Dus dat is dat werkt echt mooi. En het mooie van een ChatGPT AI-achtig ding is dat het zichzelf alleen maar beter blijft verfijnen. En daardoor krijg je steeds betere antwoorden. En ja. Maar het verbaast mij eigenlijk in die zin, verbaast het mij niet, maar het is gewoon raak. Je kan er echt wat mee. Ja. En dat is gewoon prettig. En hetzelfde geldt, als je een foutmelding krijgt in je software en je maakt er een screenshot van en je voet die afbeelding, voet je in ChatGPT, krijg je ook een antwoord van wat is daar mis. Krijg je hem, ja. Dus dat zijn echt wel hele mooie, het is niet alleen maar typen. Je kan er gewoon alles in gooien en je krijgt gewoon gerichte antwoorden terug. Dus eigenlijk, je krijgt je trainingsmateriaal terug. Want volgens mij, als je een PDF toegestuurd krijgt, opent hij hem ook nog op de juiste bladzijde met de toegevoegde informatie. Ja. Webinars waar die inschieten op het juiste tijdstip. Ik heb gisteren toevallig wat geprobeerd met hoe maak je iMachining materiaal aan? Of kun je een nieuw materiaal in iMachining aanmaken? Krijg je precies de beschrijving hoe je dat moet doen? Stap voor stap. Ja, of het verlengen van een service als je H6 wil doen. Dus het is echt wel daarin. Kijk, we merken natuurlijk best wel, jongens beginnen vroeg in de productiewereld. Wellicht in een late ploeg werk je lang door. Nou ja, wij zijn beschikbaar in principe van half negen tot 5 uur. Ja. Nou ja, mocht je daarnaast dus nog vragen hebben. Kijk, dan loop je met die chatbot. Heb je een fantastisch mooie tool om daar eens even een vraag in te dienen. En daar wat mee te gaan spelen en je antwoord in principe te vinden. Heb je wel een begin? Stel dat je, en mocht je daar niet uitkomen, dan zijn we natuurlijk daar altijd te bereiken, is er zeker. Maar het is een mooi begin om een antwoord te krijgen van het probleem waar je tegenaan loopt. Ja, want ik hoor nu mensen denken van, hoeven wij daar niks mee te doen op basis van helpdesk. Je mag ons uiteraard bellen en mailen, is geen enkel probleem. Ja. Maar nee, die chatbot is gewoon een handige tool om snel tot een oplossing te komen. Ja. En daarom zie ik het echt alleen maar verder ontwikkelen. Dus we gaan daar ook op een later tijdstip zeker nog wel het een en ander mee testen. En zullen we ook richting onze socials wat over gaan vermelden. Maar ik zal eigenlijk adviseren richting klanten van ga er eens lekker mee spelen. En ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden eigenlijk. Dit is even een korte afbeelding van hoe het er bijvoorbeeld dus uitziet. Nou, wat ik al zei, ik heb hem gewoon eens de vraag gesteld van hoe voeg je eigenlijk een iMachining materiaal toe? Is dat überhaupt mogelijk? En dan krijg je hier gewoon netjes in het Nederlands eigenlijk precies de beschrijving hoe je dit soort dingen moet aanpakken. Dit is nu een plaatje, dus ik kan hier niks live laten zien. Maar nogmaals richting klant, ik zou zeggen, ga er eens lekker mee spelen en dien je vraag in. En kijk gewoon naar het antwoord wat uitkomt, of je daar echt goed mee geholpen bent. En ben je er niet mee geholpen, kun je ook een duimpje naar beneden gooien, waardoor eigenlijk die database zichzelf beter traint. Dus uiteindelijk, hoe meer mensen het gaan gebruiken, hoe beter het gaat worden natuurlijk. Maar dat is inderdaad de basis van de chatbot. Ja, soms kan je de vraagstelling misschien net even iets anders doen. Hè? Dat is soms ook nog wel dat je specifiek over een draaibewerking wilt hebben of over een vreesbewerking, dat je dat soort termen erin zet. Ja. Heb ik wel gezien dat als je dat doet, kan je wel een ander antwoord krijgen. Dus. Uiteindelijk is het gewoon een chatbot. Dus, zeker, hoe meer specifieke haakjes je hem geeft, hoe betere antwoorden je krijgt. Ja, zeker. Ja, exact. Ja, dan zijn we eigenlijk alweer aangekomen bij onze laatste slide. Ik zit te denken, mannen, zijn we nog iets vergeten? Willen we nog wat toevoegen qua onderwerp of dingen die we hebben gezien of hebben meegemaakt? Nou, in die zin, ik denk dat er een aantal dingen voor mij althans vrij helder zijn geworden, ook in de presentaties. En een van de dingen die ik misschien ook nog even wil benoemen is dat je eigenlijk echt wel ziet dat wij nu binnen SOLIDWORKS, geïntegreerd in SOLIDWORKS, gewoon alles kunnen aansturen. En ik denk dat dat ook wel, dat werd ook al een paar keer genoemd. Wij zijn eigenlijk de enige echte SOLIDWORKS geïntegreerde oplossing die alles kan aansturen. En daar vind ik dat we best wel een beetje trots op mogen zijn als we dat dan bekijken. Ja. SOLIDCAM World, voor mij, ik vind het mooi om te zien dat je 430 man, was dat geloof ik, allemaal mensen over de hele wereld die dezelfde passie delen en die dezelfde soort mens zijn. Want daar ben ik inmiddels ook wel achter. Het zijn wel een bepaald soort mensen. Ja.
Dus dat is wat ik daarbij heb genomen. Ik krijg er altijd enorm veel energie van en zin om weer aan de gang te gaan met de nieuwe versie. Ja. Ja, zeker. Ik deel die mening zeker. Gewoon iedereen in hetzelfde wereldje, over hetzelfde praten. Ook dezelfde uitdagingen voorgeschoteld krijgen van oké, hoe doe ik nou zoiets? En gezamenlijk tot een oplossing komen. Niet alleen vanuit Solidcamp, maar ook met andere collega's van support van Solidcamp zelf. Oké, hoe doen we dat? Samenwerken erin. Ja, dat is ideaal. Dat is mooi. Ja, ik vind het echt wel mooi om te zien hoe je ziet dat je als die 420 is natuurlijk een kleine greep uit de hele Solidcamp familie. Maar ja, Iedereen heeft wel gewoon de focus op het ontwikkelen van die Solidcamp software. En eigenlijk een zo goed mogelijke oplossing brengen naar jullie als klanten. En dat vind ik wel tof om te zien. Ook omdat Solidcamp in die zin onafhankelijk is. Dus ze kunnen zich aansluiten bij wie ze willen. Ze kunnen zich ontwikkelen op onderwerpen waar ze op willen. En daarin zie je, nou ja, Robin, je zegt het al terecht, de integratie natuurlijk met SolidWorks, wat goed is, maar ook met het Inventor, met de Solid Edge bijvoorbeeld. Ja. Ja, die vibe en die kracht en die power en die energie die ze uitstralen, dat neem je altijd wel mee weer naar Nederland. En dat is gewoon, denk ik, super positief. Ja. Jullie verder nog punten, mannen? Nee, zeker niet. Dan zou ik hem eigenlijk verder willen afronden en als allerlaatst willen zeggen bedankt voor het kijken. Mochten er vragen zijn naar aanleiding van de onderwerpen die we besproken hebben, dan zou ik zeggen klim even in de telefoon of stuur een mailtje naar ons. En dan gaan we daar samen met jullie mee aan de slag. Yes. Dus voor nu zou ik zeggen dankjewel en tot de volgende keer. Nou, aan nieuwe ontwikkelingen en updates in ieder geval geen gebrek. Mocht je nou vragen hebben of toch ergens een training in willen volgen, neem dan gerust contact met ons op.